Welkom bij Pele Maas TV. Nog even doorbikkelen op school en dan is het eindelijk zomervakantie. Ook dit jaar zorgen de sportconsulenten van de gemeente Venray ervoor dat de jeugd zich niet hoeft te vervelen. Vrijdag werd het startschot gegeven voor de Summer Games. Het startschot was met de Summer Games XL, een sportieve dag voor ongeveer 800 basisschoolleerlingen van groep 6 en 7 uit de gemeente Venray, die in het teken stond van de Olympische Spelen. En dat zijn 15 sporten die ze de hele dag door doen. Dit is een initiatief van de gemeente Venray. Ze zegt, ja, de jongeren in de gemeente Venray bewegen te weinig. Kom eens met een idee om de jongeren mee aan het sporten te krijgen. Toen is in 2010 zijn de beachdagen ontwikkeld. Ja, de beachdagen waren kleinschalig. Toen is in 2011 de Summer Games XL gekomen. Nou, dat was zo'n groot succes en toen hebben ze besloten om het dit jaar weer te doen. Om alle kinderen plezier te laten hebben, was er een groot scala aan sportonderdelen. Ja, van een stormbaan hebben we giant voetbal, hockey, handbal, korfbal. Eigenlijk alle spellen die ze bij de Olympische Spelen ook hebben. Maar dit is een soort aanloop voor de rest van de zomer. Ja. Wat is er dan nog meer te doen? Ja, in de rest van de zomer hebben ze de Summer Games, niet de Summer Games XL, dus dit is eigenlijk de aanloop. Dan kunnen ze de hele zomer door sporten doen en dan kunnen ze zich met de school of met het team weer aanmelden. Maar voordat de kinderen in de vrije zomervakantie zichzelf kunnen gaan aanmelden, konden ze eerst deze dag met hun basisschool voor een medaille strijden. Alhoewel een eerste prijs niet echt het belangrijkste is om het evenement tot een succes te maken. Voor mij is het geslaagd als het een succesvolle dag is geweest, als de evaluatie van de dag door de verschillende partijen goed is en als de kinderen, als wij het doel gehaald hebben dat kinderen in de toekomst meer gaan sporten. Hoe vind je de Summer Games? Ja, heel erg leuk. Je kan hier lekker plezier maken en ook meer vrienden maken. Ik vind het heel leuk en heel sportief. Wat voor sporten heb je allemaal gedaan? De stormbaan en nou gaan we voetbal doen. Ja, is wel leuk. We hebben nog niks gewonnen, maar dat maakt er niet zoveel uit. Welke onderdelen hebben jullie al gedaan? Handbal en jeu de boule. En we gaan dadelijk even curling doen. Doe je zelf aan sport? Ik doe eigenlijk alleen aan tennis. En wat is jouw favoriete sport? Korfbal. Wat vind je zo leuk aan korfbal? Het samenspelen vind ik wel heel belangrijk. En dat we samen veel lol hebben. En wat vind je ervan als ze zeggen dat kinderen tegenwoordig te weinig bewegen? Denk je dat het zo is? Ik weet het eigenlijk niet, want heel veel kinderen uit mijn klas doen wel aan sport. Ja, meestal zitten ze dan binnen voor de televisie of zo, maar ik ben ook heel vaak buiten. Nee, iedereen mag zijn gang gaan, maar sommigen zitten lekker binnen, maar sommigen zitten ook telkens buiten. En jij? Ik zit heel vaak buiten. Tijdens de dag van de vrijwilliger in Venray, op zaterdag 10 november, wordt de vrijwilligersorganisatie van het jaar 2012 bekendgemaakt. De prijs is een cheque ter waarde van €500, beschikbaar gesteld door de Rabobank. Daarnaast is er net als voorgaande jaren een publieksprijs van €250 te winnen. Alle vrijwilligersorganisaties uit Venray en zijn kerkdorpen kunnen meedingen naar deze prijs. Op basisschool De Meent in Leunen werd dinsdagmiddag het startschot gegeven voor de tweede editie van de sponsorloop voor het goede doel Stichting naar de Top voor Kika. De kinderen van alle groepen renden of hun leven ervan afhing om zo een bijdrage te leveren aan het slagen van de sponsorloop. Vrijdag wordt de opbrengst bekendgemaakt. Venray staat in het laatste weekend van juli weer in het teken van oldtimers. Op zaterdag 28 juli staat de knapzakkentour Venray op het programma en op zondag 30 juli de Venrayse Oldtimer Tourtocht. Voor meer informatie over deze twee oldtimer activiteiten in Venray kunt u kijken op de website www.venrayoldtimercity.nl. Op Pele Maas TV is zondag 28 juni een nieuwe aflevering van het programma De Passie van te zien. Sporters, kunstenaars, verzamelaars, natuurfreaks, knutselaars
Ze maken allemaal kans om in dit 10 minuten durende tv-programma, dat 1 keer per maand wordt uitgezonden, geportretteerd te worden. De uitzending begint om 7 uur en wordt om het uur herhaald tot en met donderdagavond 29 juni 11 uur. Over precies een maand is het weer zover. Dan start hier in Venray weer de fietsvierdaagse. 4 dagen lang kunnen deelnemers dan verschillende routes fietsen. De start van het evenement is dit jaar weer bij de Wetteling en het gebeurt op een hele originele manier. De stichting Fietsvierdaagse heeft al jaren 1 of meerdere routes die via de Maasdorpen en door Lottum lopen. Dat resulteerde in een samenwerking met stichting Rozendorp Lottum, die onlangs nog verder werd uitgebreid. Wij zijn eigenlijk hier terechtgekomen, komen hier eigenlijk al jaren terecht voor een rustplaats. En vorig jaar zijn we in gesprek gekomen om te kijken of we niet kunnen samenwerken op bepaalde fronten. Nou, dat heeft dit jaar vorm gekregen. We zijn in gesprek geraakt, we verwisselen elkaars brochures uit, we gaan naar beurzen en nemen elkaars folders mee, hebben informatie over de site uitgewisseld. En ook dit jaar is er weer een rustplaats hier in Lottum. De start van het 4 dagen durende evenement is ieder jaar anders. Zo komen er deze keer koninklijke gasten om de opening te verrichten. Ja, heel leuk. We hebben de Rozenkoningin krijgen we op bezoek van Lottum. Lijkt wel verder weg, maar dit is toch aan de Maas. Die komt de opening doen en dat is natuurlijk hartstikke gaaf. Dat is iets speciaals. Kijk er al naar uit. En die Rozenkoningin zal niet alleen naar Venray komen. Ja, de belangrijkste figuur die komen. De hele hofhouding die komt natuurlijk. De koningin is erbij en dan Rozenlotjes, de hofdame. Een bijzondere happening wordt dat dus. En daar zal deze jonge dame hoogstpersoonlijk voor gaan zorgen. Nou, ik ben gevraagd om de fietsvierdaagse te openen, dus het startsein te geven. En dat ga ik dus doen, dus daar ga ik mee akkoord. Dat startsein, dat gaan wij eens eventjes geven. Maar welke taak de Lottumse Schone precies heeft bij de start, wil ze nog niet verklappen. Dat is geheim. Geheim. Dat gaan we niet vertellen, dat zal iedereen zien op de fietsvierdaagse. Ja, daar mag ik ook nog helaas niks over zeggen. Het blijft dus nog een verrassing wat er op die eerste dag gebeurt. Maar ook de tweede dag heeft een bepaald thema. De tweede dag, de woensdag, gaan we samenwerken met de Jeugd Natuurwacht. De Jeugd Natuurwacht bestaat dit jaar 40 jaar. En wij hebben de tocht van 18 kilometer uitgezet. En de Jeugd Natuurwacht heeft met zijn vrijwilligers daar een natuurlijk tintje aan gegeven. Zodat de jeugd mooi kan fietsen in Venray-omgeving en kan genieten van een prachtige natuur. Elke dag kunnen verschillende routes gefietst worden en een paar daarvan zijn zelfs geschikt gemaakt voor scootmobielen. Eigenlijk sinds vorig jaar hebben we de tocht 18 en de 30 kilometer ook toegankelijk gemaakt voor mensen in een scootmobiel. Dat is vorig jaar heel leuk ontvangen door de deelnemers en ja, bij deze ook een oproep aan die mensen van kom naar de fietsvierdaagse in Venray en ga genieten van de mooie bezienswaardigheden en van de natuur. Enerzijds is de samenwerking van de stichtingen bedoeld om de fietsvierdaagse te promoten en anderzijds om reclame te maken voor het Rozenfestival. Een drukke tijd voor de Rozenkoningin. Daarbij gaan we dus veel ook bezoekjes doen aan de Floriade, zo ook de fietsvierdaagse, om dus puur die Rozenfestival in de belangstelling te zetten. Dus dat is eigenlijk onze taak met daarbij de Rozenlotjes nog, die flyeren. Dus dat komt wel goed. En dan nog maar even vertellen waarom we eigenlijk in Lottum zijn. Maar niet vergeten wanneer de fietsvierdaagse begint. Het Rozenfestival natuurlijk in augustus. 10 tot 13 augustus dan is het Rozenfestival hier in Lottum. En het is gewoon spectaculair en de moeite waard om daar eens een kijkje te komen nemen. Kom allemaal naar de fietsvierdaagse op 24 juli. Hey! Bedankt voor het kijken. Tot dinsdag bij een nieuwe uitzending van Pelemaas TV. Tot ziens!